TV! Aflevering 3 alweer van de Zandstra TV Classics. Ik vond het ontzettend leuk om de eerste 2 afleveringen te maken en de beelden weer terug te zien. Ik hoop jullie ook. In deze video gaan we naar Euro Disneyland in Parijs. We zijn hier een aantal keer geweest, onder andere in 1995. Daar gaat het eerste deel van deze video over. En vervolgens naar de laatste keer dat we in Euro Disney waren, dat was in 2017. Ik hoop dat jullie het weer tof vinden om naar te kijken. Is dat het geval, doe uiteraard dan de welbekende blauwe duim omhoog. En abonneer als je de overige 2 afleveringen van deze serie ook heel graag wil zien. Heel veel kijkplezier. Doe even zo de tijdmachine. Tuut, tuut, tuut. En dan gaan we weer naar 2017. Knock it off. Randy was very good when she was that age. Oh, look. Some of that toy. Ricochet, hands up, or down. Dat was het dan, dames en heren. Bedankt voor het kijken. Tot ziens. En tot de volgende video. Hey, jij daar. Ja, jij. Ben je nou nog steeds niet geabonneerd op Zandstra TV? Druk snel op de knop hier onder mij en ik zal het voor deze keer door de vingers zien.